Dinsdag 6 februari 2024 wordt het weer zo wiet. De blauwe schuit meerde aan bij de BMW in Spoubik. Traditioneel geeft het gelden in de dagen voor de vastelovend met deze 72e tocht door de EU-regio om de vastelovend aan te kondigen. In totaal bezoeken ze in 5 dagen meer dan 30 plaatsen. Samen met de Bijker Pottentoten, de Schavelaire uit Genoot, de Doorzetters uit Neerbeek, zorgden de Kwakkerten en de gemeente Bijk voor een hartelijk ontvangst. De Schuttemannen worden dan ook weer op een ludieke manier welkom geheten. De Ierse de best. Die doen met een flauw grapje te moeten maken. Dan heet ze zich met een vent doet van alles. De Zeebelwind van Dijk, met Geert Toelang. Zing, zeebonken. Zing. Op de zagen aan de kans gewis. Een vloot met vaste lovend is. Bundels springen en ik vloot de zeer. Strubbe, prins Leon, prinses Yvonne, jeugdprinses Amelie, met adjudant Nine, Strubbe Lars de Jertse en Josje, Marco en Sander Stam, met zijn adjudant Sam, Jurre, met adjudant Jules, Strubbe de Europaprins Daniel de Jertse en Strubbe ook prins Henry de Jertse van de Nachtbaronnen. Allemaal hartstikke welkom. En ik geef u nu onze burgemeester voor de welkomstspeech die ze gaat houden voor de Blauw Schuit. Welkom, welkom bemannen, bemanning van de Blauw Schuit. Welkom in Bijk, welkom in het Riek van de Zeemeermin, Arielle Lorelina. In de hoopnaam, Arielle. Dat ben ik, hè? Mocht je dat nog niet zijn opgevallen. En jou? In Bijk beginnen niet alleen burgemeesters hun carrière in de badjas. Arielle is mijn naam, groot mijn palmares, wit mijn blazoen, smetteloos wit. Want Arielle was zonder koken wel goed schoon. Ik hoorde gaan denken. Of zoals Kniertje zag, de vis wordt duur betaald. Dus op hoop van zegen, bonkige zeebonken van de Blauw Schuit, een welkomspeech voor ons vrouw van de heerlijke vastelovend. En hoe is geen flauw grapjes, kiek in een vis op het reugen, of de huisarts zag het al duidelijk uit te komen. Ik meende dat het wel gepast zou zijn om nog eens op basis van een oude zage binnen te halen in deze sprookjesachtige gemeente. En ze bleef ook geen flauw grapjes dat er over heerlijk geen grapjes te maken zouden zijn. Want dan kun je nog altijd over het maankwartier beginnen. Want met het maankwartier en het Romeins kwartier, dan heb ze heerlijk toch al gauw een hou voor gezien. Amish volwassen vandaag is met angerwater. De vuile kieren dat je hier als Blauw Schuit
Bijk vereert hun met hun komst, wisselen voor plaagstootjes moed. En deze intocht spreken voor alleen maar met lof. Nu doen ze een voorbeeld aan de bemanning van de Blauwe Schuut. Hier maakten mensen verbinding met de middenstand. Dat vind ik zo sympathiek dat je de kleding bestelt bij de zeeman. Alleen maar lof, lof. Wat fantastisch weet je langs Hereswegen riet om zoveel plezier te brengen. Wie vreemd is het eigenlijk om met een boot over stroot te gaan? Eigenlijk mis ik het klotsen van de zee, vertelde moelemerker Mark Badjou mij nog recentelijk. Nou, dan loop maar eens even een tietje langs een ketelbinkje, Rick, dan huis je het klotsen. En daarom ook mijn cadeau aan u. Een kalender van de Bijkse zeemermin Arielle Loreline. En voor de schute mannen, ja, hier mag gerust Lorelientje zeggen. Want toen ik een tijdje geleden met u de schuut met op mocht, dan heb ik gezien dat er geen kalender loog. Ja, en ook geen flauw grapjes dat er geen kaart aan boord is, want je zit toch te werken kwijt. Nee, ik heb al meer dingen op de schuut gezien. En what happens on the schuut, stays on the schuut. Het is niet direct een Pirelli. Nee, dat dan weer niet. Maar toch... 12 maand, 365 dagen om af te strepen. Om af te strepen zodat je precies weet wanneer je volgend jaar weer welkom bent in Bijk. Lief lu, ik zeg ahoy, ik zeg alleweel, ik zeg alaaf. Laten we ons storten in het feestgedruis zodat de zeemannen en de zeemeermen, ja, wie dat al huurt daar met een flinke ploetsch. Ja, en dat terwijl het college vanmorgen nog tegen mij zag. Ariel, geen bommetje! Wat is het wel fijn om hier in werk te zien. Hartelijk dank voor die fijne ontvangst. We mogen ons al zorg doen voor Aquam. En dat de burgemeester niet prominent... Boet die sting, het worden wel het weervuur, want hier zit wel waterproof, zeg maar. Dus, en we dachten al, oh god, we hebben dan vorig jaar zo bond gemaakt. Want vier zijn excuses schuldig. Dat moet een ontzettende teleurstelling namelijk voor u geweest zijn vorig jaar. Je stinkt daar prachtig uitgedost, als ruzekoningin, helemaal kloren moesten ontvangen... Je rijdt zelfs voor jekere schuteman een roesbi, walling van plastic. Dus dachten vier, dat kind weer beter. Dat kind weer schunder. En misschien nog een beetje vriendelijker. Kapitein. Ja, want er stingen vier dan. 20 manslui. En natuurlijk een nemes van ons voortloker, drage dag, dat vier door stingen op Valentijnsdag. Typisch uw mannendingske. Stom, onuurzel. Ketelbinkie. Ja, hebben we gedacht dat leeflui dat geen dus niet nog een keer gebeuren. En zo wie je weet, vuur dat vier, en als we toch beginnen, hebben we hier traditioneel die draaiboekbesprekingen. Dat u verlekt wordt dat al die verenigingen evenreen naar ons toekomen. En dat vier informeren van wie dat de vlag er nog bij hangt in al die gemeentes. En we denken wat voor u voor u goede. Een brave gemeente. Financieel goed voor elkaar. Volgens mij hebben ze dat allemaal bij elkaar gelogen toen ze bij ons waren. Moeilijk te betrappen op foutjes. En goed in de media. Voorzitter. Ja, want dat goed in de media zien, dat is toch vooral ook uw verdienste.
Want wenn ich dann ein bisschen so die Social Media Kanäle da op Norschloan, dann sehe ich, dass ihr op Instagram 1100 Folgers habt. Dass ihr op LinkedIn ruim 4000 Folgers habt. En dat je op Facebook de 5000 aantikt. En dat is niet echt een influencer top 100 notering wat dat betreft. Maar wanneer ik vergelijk met de Limburgse burgemeesters, dan staat hier qua politici wel helemaal bovenaan. Schriever! Taalmeester. Je mocht terugkomen vergoed. Dat was een beetje een boet. En godzijdank zei je dit nooit vrij. Je ging onder roze mibio's. Mij viel er dan helemaal niks negatiefs te vertellen. Ach, af en toe bluis ik er een fietser van een weg rondom het vliegveld. En dan vroeg ik me af, is dat wat je bedoelt met die snelfietsroute? Maar ook door, lieve burgemeester, kun je goed vanaf. Want die luchthaven nummer Maastricht AG Airport, daar kun je het woord bek niet in vuur, dus in de media je het daar neem eens schut van. We hebben van die verenigingen wel gehoord dat de vertegenwoordiging bij de proclamaties dat dat nog wel een tikkeltje beter kan. Egans klinkt dingetje nog. Of genoeg saluut met links of met rechts. Of genoeg alle wiel is of alaaf. Dat is hier in de gemeente Beek nogal gehad. Ik loos een prachtig stuk in de gezet dat over die stolse vastelovensvereniging de Beker Bottentoten. Nou, ik moet zeggen, lief Mansling. Vier doen het saluut ook met links, maar we houden het toch lekker bij alaaf. Dat is ook een stuk populairder, heb ik begrepen. Want ik kom net langs de etalage van Rousseau. Daar wordt een alaaf mee te vingen en de alawiel loopt nog vol in de vitrinekast. Ja. Hele ziet een zonnelaar, met je toch niet veel van aan. Doe de bestjes bij het slot, bij de kenoor. Haal het niet op de rit, giet je in dit mit. Ja, la, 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 la. Net zelf al, onze burgemeester, die had ook altijd een cadeautje wat er aan ons gevraagd had om dat namens hem aan u te overhandigen. Dan heb ik het idee dat het een beetje druk maken deed wie het met de conditie is, of je nog wel genoeg beweegt en of je die hersenen hierboven nog wel genoeg traint. En daarom had er ons metgegeven in een scheurkalender. We zitten in de kalenders dit jaar. Ja, precies, kapitein. Nee. In een scheurkalender met allemaal leuke weetjes, historische dingen, evenementen, nummer op. Over ons leefstad hele. Maar we komen zelf natuurlijk ook altijd met ons eigen cadeau. Kapitein. En dit jaar wederom gemak ontworpen door ons vrung van Stichting Gehandicaptenzorg Limburg, SGL. Daar zit een bijzonder gruwtje op. We zijn er bijzonder gruwtje op dat die bijzondere lui dat elk jaar maar weer voor ons willen maken. En het maakt extra bijzonder, want het is allemaal handwerk en dat betekent dat geen enkel cadeau hetzelfde is. Nee, ze zijn carnavalesk uitgedost. Van voor ons goed gezien rechts naar links, voor u van links naar rechts, ziet je een prins, een schuteman, een kloon, een prinses en we sleten af met een nacht. En die hebben met opzet hebben die geen gezichtjes, omdat we geen onderscheid willen maken en nemens belangrijker willen maken boven die anderen.
Want via Zeni ook in de alternatieve, de officieuze volkslied van ons Leefstad Heerlijk, de Schunkelwalzer. Want, oor of jong, krank of gezonk, hikeren dit met. Dat hier deze komende vastelovensdag nevens aan de kant beach doen. En niet alleen die vijf dagen, maar ook uiteraard die andere 361 dagen die dit bijzondere jaar rijk is. Door een uithang van onze kapitein, voor u het schutte cadeau. Mocht ik dan verder gaan met het overhandigen van de ordes richting de verenigingen die hier aanwezig zijn. Prins, Henk van ons kapitein, de seizoensorde van het Gilde Blauw Schut. En voor ik prinses zien persoonlijk geworden de kapiteinsorde van de 72e toon. En jeugdorde, de jeugdorde van de 72e toon. En voor u jubilaris, de seizoensorde van het Gilde Blauw Schut. Met de seizoensorde van het Gilde Blauw Schut. En nog een jeugdprins met de nieuwe jeugdorde van het Gilde. De seizoensorde van de 72e top. Goed hek van onze kapitein die hier zien persoonlijke orde, de kapiteinsorde van de 72e top. Vuur uge hooglustigheid, de seizoensorde van het Gilde Blauw Schut. Prachtige jeugdprinses, de jeugdorde van het Gilde Blauw Schut. De gevuurzitter John zal weer hier willen serren met de persoonlijke kapiteinsorde van kapitein Erik. En vuurrugge Vos, Ron en Evelien Tjubelaris, de seizoensorde. Kapitein, mogen ik vragen om hun prins te seren met de seizoensorde van het Gilde. En een gestolse jeugdprins met de jeugdorde van het Gilde Blauw Schut. Marugge, 1x11 jaar, jubilaris, Ger Boucher willen we herseren met de kapiteinsorde van de 72e toon.
En als laatste zou ik naar boven willen vragen van de nachtbaronne prins Henny der Iesten. En voor u goed hangen van onze kapitein aan de kant, hoe lustig heet de seizoenswording van het Gilderblokschuut. En leef jullie met die mooie klanken van onze Chiefs-muzikant, worden afgesleten, genoeg gebruzeld, genoeg gezag. Ik sleet hier af met ons lijfsbrug het Ad Narragoniam op Noord-Narreland. Heer Ad? Narragoniam! Ik dank u. Schön vasteloop. Dames en heren, en vooral de heren van de Blauwschuut, fijn dat je weer hebt aangemeerd die in het Spouwbeekse. Het is ieder jaar genot om je te zien en ik wil zeggen, ik heb jarenlang niet zo genoten van uw bijdrage als vandaag. Het wordt buik, het wordt zorg, het wordt goed. Maar, aan alle goede dingen kunnen we meng ik even onder het aanwezige publiek nog over de bühne klaarmaken voor ons jazzartiest. Het is de eerste keer dat ik dat mogen presenteren. Dus ik heb het nog maar even opgeschreven. Ik ben door de burgemeester benoemd geworden tot BOVAG, tot boetegewone omroeper van de vastelovensactiviteiten van de gemeente, Beek. En we gaan dat nu ook doen middels jetste artiesten. Het is een spontaan geleend meidje. Ga ik beginnen met mijn eerste liedje, mijn eigen vastelovensliedje van dit seizoen. Als ik het fluiten ken. Snel verbied, maar dat maakt niet goed. Vind ik
Oranje is een geschenk uit de hemel. Ze wordt met het jaar populairder, met een grote kans op nationale bekendheid. El majeur cantante de Limburg. We presenteren u de enigste, sensationele Bappi! Papa, man, mijn oude hoes, ik denk om vroeger bij je stoes. Papa, beroepsmuzikant, je reisde door stad en door land. Maar waren eens af en toe vrij, zaten weer kinderen zien zij. Want uze pap, ja, uze pap, je speelde akkoord. Zet de zwijgen de leven op. Vers, schroes, aan peren, schommel en op. Alles wat er door de schotten, iedereen is in te rotten. Eindjes in de lokken, nog maar scheiden. Niet te vrijen, die zingen. Kijk een keer van jou. Schommel en verkoop. Gooi die hemmen los, want we zijn de klos. Wie daar gaat er heen, in de schapenplein. Rust die hemmen los. Thank you.
endlich wieder nett an dir. Wir alle Hetz, Hügel, unsere Stadt-Armee. Wir alle Hetz, Hügel, so werde ich immer sein. Bist du heilig geboren, das ist doch ja nicht schlecht. Wichtig ist, wofür du stehst, das kleine Rote Weg. Und sonst die Tüger ist noch lange Schluss. Ich will nur den Haus. Und ich kann ein paar Schüsse, aber ich gebe mir. Und ob ich ein Party, sagt der Titel auf dir. Und mach keine Ehe, und du gehst nicht. Wo sind du jetzt leise, und ich geh in den Rest. Hör mich sie ertrauen, jetzt und dann. Ruhe und komm mit der Schüss, wir tanzen wieder. Leh, wat, horen, dann früher, es super, ja, eine Zeh. Mit Tränen in der Augen, hol ich mein Sport zurück. Nehm ich im Kopf, er war nur noch halb so voll. Doch im Nacken weiß ich nicht, wo das Ende soll. Leh, wat, horen, dann früher, es super, ja, eine Zeh. De slager van de doorzetters. Te laat, hij stinkt weer niet paraat. Zet de poes en niks er, of is er soms een fixer? Te laat.